Bij de training van de morgen is het een kwestie van de puntjes op de i zetten. De ploeg is nevens knecht in vorm, in bloedvorm. En dus maar de verwachtings heeg wezen. De uitlossing is dus alle rustig kans, met je vrouwen. En daar zal ik met je vrouwen ik volle bak het best doen. En ik denk dat het helemaal goed komt. Oh ja? Ja, ik heb er alle vertrouwen in. We zijn allemaal goed en we hebben allemaal fit, denk ik. Dus ik denk dat het een hele mooie ding zijn te kennen. Knecht is net de enigste Frieske deelnemer. Ik Daan Breus maakt niet naar Sochi. Hij zit in elk geval bij de oorlogsploeg. Maar hij gierde vanuit dat hij ook de 400 meter rieden mocht. Daar haalt hij nou een keiharde streek terug. Want hij is net selecteren voor de 400 meter. Mijn doel win ik natuurlijk de relay wie het hoofddoel. Maar ik heb op de 400 meter ik al ken ik leuke dingen dan. En dat is me nou oud en natuurlijk er zijn drie plakken die rieden mooi en we winnen met z'n vieren. Maar ik ben er net bij en dat is zo zoer. Rianne de Vries van Lumbert giet ook maar naar Rusland. Al zal dat in eerste instantie vooral wezen als reserve voor de oorlogsploeg. Ja, nou ja, natuurlijk wil ik zelf rieden. Maar ja, ik schaats nog maar correct eigenlijk. Dus het is voor mij al heel bijzonder dat ik er heen maai. Dus ik ga er natuurlijk volop van genieten en het beste uit mezelf helpen. In de reetriedvraat had je Annie Vriesinger en het Pasma. Maar de shorttrackvraat had nou deze twee. En vrienden Wieke gaat vanzelfs alleen nog maar over dit moment op het EK. Gaan we dit nog voor die twee middelvingers hebben? Nee, hoeft van mij niet.